Kijk, laat maar als ik een takje met je gekoppeld was, weer voor jezelf. Maar ik zie mijn phone dat die afgaat, die 200 rand te swipe. Zij swipe me heel geld. Pikes, ik heb die gemorst, ik heb veel geen takje van hier, zo ik heb gekoopt, Pikes. Weet je wat na had ik in mijn honger is honger. Ja, ik zal nooit morsen, Pikes. Hier zit slappe en is jouw kaart. Hier zo zit Pikes. Ik wil niks anders gekoopt met die Pikes. Ook in de slupje correspond. Ja, ik wil niks gekoopt met die. Maar als ik kom in zijn bagje gekoopt met die. Als hij nog ja, zij nog ik kan een bagje met morgen gaan kopen, Pikes. Dat zal ik het doen, Pikes. Ik kom morgen, joh. Kan ik maar kopen, dank je, Pikes. Ah ja, het is een sweet pie, dank je. Waar is de spice, waar is de spice, waar is de Ga nou spice? die spice zo brengen, Pikes. Iso, Pikes. Dank je. Dank je, Pikes.